Het wie een mooie dag voor alle horecaondernemers, nou de terrassen weer open maaien. Voor de eigenaar van de Dream wie het nog extra bijzonder. We hebben brand gehad in vorig jaar februari, 28 februari. En 2 weken daarna weer dus de corona. Maar het herstel het ongeveer toch zo'n 3 maand het dat worden. Dus wij konden in maart weer alles opleveren. En konden we in principe wel los. En nu is dat in principe dus wie het wacht op dat de regering zei van laten we maar weer wat versoepelen. Eindelijk is het Westen 4. Uiteraard ben we heel erg blij. Het is ook nog een hele mooie dag, dus wat betreft het terras komt het echt heel erg goed uit. Ja, en verder is het hopen op een zo snel mogelijk herstel van de openingstijden van de horeca. Maurice leeft ook mee met zijn collega-ondernemers. Je wacht je een hele tijd op. Hè? Dus de horeca is al heel erg lang dicht. Hè, voor u is weer toch even een andere situatie inderdaad, maar die brand vooral. Maar ja, voor de collega-ondernemers ik bedoel, het moet eigenlijk, ja, hoe sneller hoe beter dat die versoepelingen er weg komen. Dus, en nou het Safir is, zoals Joep maar zo'n mooi dag, dan is het natuurlijk fantastisch. Voor Joep hebben we behoorlijk wat reserveringen. Dus, en we hebben even met een nieuwsbrief erdoor en op Facebook hebben we even een stikje zetten. En daar zijn de reacties heel erg positief. En daarvan ben ik een heel soort vaste gasten die het nog al gereserveerd hebben. Dus die mag ik van een beetje van autool worden verwelkomen. En dat, ja, daar kunnen we ze enorm op verheugen.